mensen, ik heb Prinselie. Ik heb Prinselie gaan gauw voor papa brengen. Waar is mijn Prinselie? Waar is mijn gloves? Ik heb gloves. Mensen, ik ga van papa zeggen, heeft iemand ingebruikt, ja kom maar nou, heeft iemand ingebruikt, periaat, maar toen maak ik die persoon dood. Ik ga nou voor hem zeggen, weet jullie wat ik gevat, ne? Voor een dode lijf, een kombees en een balloon, jullie zal nooit geloven, die wacht. Hier is mijn blad. Jullie zal nooit geloven. Dat is al nooit genoeg. Kom op, best goed voor jullie. Hier is mijn dode lijf. Hier is nog mijn dode lijf. Ik ga van papa zeggen, ons moet die lijf gaan dampen. Dit is Prinselie. Zie jullie die balloon? Zie jullie die balloon? Dit is Prinselie, man. Papa, sta Jerry. Papa? Ik wil eens goed kijken, meneer Razi. U zoals die sleutels. Meneer Razi, maak ik die deur zo lang. Het is al nooit goed dat gebeuren. Wat is die? Het is al nooit goed. Maak je boot open. Maak je deur open. Maak je boot open. Maak je hier nog nee, was op. Kom. Gooi Prinselie. Maak gauw. Ines, wat is hier gebeurd? Heb ik iemand ingebruikt? Ja. Toen maak ik die persoon dood. Ons moet op die lijf gaan dampen, die zie. Sien zo vol bloed te ziek. Dat is een moorse tromzaak, Kine. Waar, hier kom je lijbes. Hier kom je lijbes aan. Waar, laat zien. Ze kan niet dan zo. Dat doe je lijf. Kine, ze kan niet dan zo wat draaien. Ze moet Wat voor mij help je, man, dat is zwaar. nee, dat is ook een tromzaak. Moet je uitbraken, dat is ook een tromzaak, Kine. Nou, ons moet die lijf gaan dampen, papa. Maar ze kan niet aanzien, dat is een koppel. Ja. Waar? Maar daar is het ook een bij. Ja, maar hoe? Maar hoe is dat iemand vriend man niet aan de dom? Moet je nou volgen naar jullie kinderen? Moet je nou jullie? Praat me zeker water, hoe is het zo nada? Ik denk ik ga dronken, papa. Waar? Ik zag iemand al in mijn dood. Nee, nog ga ik zo tegen zich helpen met die kakkie kinderen. Goeie hulp. Yo, Becky, mensen, loop je aan. Yo, Becky, mensen, loop je achter.